Het Sailon in Ljouwert is nu al goed 2 jaar een bouwput. Maar stadig aan krijgt het Nije Fries Museum vorm. De boetekant is een heel eind hinne en van binnen alle verdieping zonder wielens bouwd. Hier komt een deel van onze expositie. Dit wat u nu ziet is de grote expositiezaal. En hieromheen liggen in de volledige omtrek kleinere zalen en dat dus 3 keer in het hele museum. Het nieuwe gebouw is een stuk rommer en krijgt ook een andere indeling als het oude museum. Het museum hoopt hiermee meer mensen te loeken. Juster waard ik het nieuwe logo van het Fries Museum presenteren. Het woordje US krijgt hierin een prominent plak. Dus wij zullen heel veel samen met het publiek, met onze bezoekers, zullen we de interactie zoeken om over Friesland te vertellen. En daarin kunnen allerlei collecties kriskras door elkaar heen geplaatst worden. Oud en nieuw, maar ook schilderijen met beelden en textiel en zilver. Wordt allemaal door elkaar heen getoond. Met de verhuur van appartementen en winkelruimte rint het ondertussen echt goed. Met elkaar binnen er nou 4 contracten afsluiten van winkels in het Nije Sailon. Het wordt al met al nog een goed hier voordat het museum definitief opleveren wordt.